Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. Rusland heeft een kinderziekenhuis aangevallen en heeft eigenlijk in één dag meerdere ziekenhuizen aangevallen. En het is duidelijk dat het echt om die ziekenhuizen ging. Officieel ontkennen ze dat en nee, maar het is duidelijk, ze hebben die ziekenhuizen willen raken. Waarom? Nou, er zijn meerdere redenen voor, denk ik. En de eerste reden is dat ze laten zien, wij kunnen dit. Wij schrikken er niet voor terug om dit soort dingen te doen. En dat is dan om de bevolking te demoraliseren. Werkt dat? Nee, dat werkt niet. Maar dat blijven ze toch doen. In de Tweede Wereldoorlog gebeurde dat ook bij de partijen. Maar ja, dat werkt niet, maar je geeft een signaal af. Het andere punt, en er zijn meerdere punten waarom het zou kunnen zijn gebeurd, is de NAVO bestaat 75 jaar. Dat willen ze gaan vieren. En wat Rusland, wat Poetin nu heeft gedaan, is dat. Poetin kan dit doen en jullie kunnen daar niks tegen doen. Ik bepaal de regels. Dat is wat Poetin hier naar de NAVO zegt. Nou, ook daarvan kan je zeggen, is dat wel zo? Maar ja, het is een signaal wat hij afgeeft. Poetin denkt serieus, dat gevoel heb ik wel, dat hij deze oorlog nog kan winnen. Nou, dat denkt hij omdat hij gevoed wordt door allemaal generaals die zeggen, ja, dit gaat fantastisch. Wij zien dat het zo fantastisch niet gaat. Maar ja, ze melden nog steeds dat ze grond veroveren en dat is ook zo. En als je de kaarten niet bijpakt, dan denk je, wow, ja, dat is fantastisch. Wij overwinnen dit wel, want we hebben iedere dag grondwinst. Ja, als je dan de kaarten bijpakt, dan zie je dat het op deze manier 200 jaar gaat duren. Maar ja, goed, het is even de vraag of Poetin er een kaart bij pakt. En je merkt dat toch al, heel veel mensen al snel, weer grond verloren, weer grond verloren. En dan niet kijken, ja, hoeveel is het en hoeveel heeft het gekost om dat te winnen. Dat puntje is eigenlijk het belangrijkste, dat je gewoon ziet van zo kan je deze oorlog gewoon pertinent niet winnen. Dat stukje grond is het niet waard voor wat betreft de verliezen die je ervoor hebt geleden. Dus dat is dan ook eventjes een puntje. Ja, dan nog even ook het punt, Modi was op bezoek, toen is dat gebeurd. Dat is een signaal van Poetin aan India van kijk eens hoe krachtig ik ben. Nou is Modi van India daar geweest. Die heeft Poetin omhelst en we zijn de beste vrienden. Maar wat hij ook heeft gedaan is een deal gemaakt waarbij de Indiërs die ten onrechte of met bedrog in het Russische leger terecht zijn gekomen, dat hij die terug naar huis mag halen. Dat is gunstig voor Oekraïne. Dus Modi kan dan wel heel positief doen, maar uiteindelijk zegt hij toch, wij willen die Indiërs terug hebben. Die moeten weg uit het leger van Rusland. Dat is dus negatief voor Rusland. Dat je daar dan moet inlikken bij Poetin, oké, dat moet Modi wel doen, anders krijgt hij ze niet terug. Maar het is wel een signaal van, hé, wij willen niet dat onze mensen daar vechten. Dus je kan aan de ene kant boos zijn op Modi dat hij naar Poetin toe gaat en hem omhelst en als beste vriend. En aan de andere kant zie je waarom hij het doet. Dat is om die, op dit moment denken ze, 1500 Indiërs te redden. Want uiteindelijk als ze worden ingezet in Oekraïne gaan ze eraan. Dat is duidelijk. Dus ja, dan heb je als Modi een keuze te maken. Wat ga ik doen? Hij heeft wel, als alles werkt zoals hij hoopt dat werkt, 1500 man gered. Dus ja, dat is ook wat waard. Nou hebben ze in India genoeg mensen om dat niet te voelen als er 1500 weg zijn. Maar aan de andere kant, het zijn wel 1500 levens. Dus in die zin kan ik me indenken dat Modi dat doet. India heeft altijd gekozen voor Russische wapens. Is afhankelijk van Rusland om die wapens ook te onderhouden. Weet ook dat India in staat van oorlog is met zowel Pakistan als met China. Dus in die zin is het ook wel voor India zoiets van ja, wij hebben die Russische wapens. Die moeten onderhouden worden. Wij krijgen die spullen anders niet, die herstelzaken, de reservemateriaal. Als wij nu geen goede relatie met Rusland hebben, dan hebben we het probleem dat aan de linkerkant en aan de rechterkant twee krachtige landen bestaan die het niet goed voor hebben met India. Dus in die zin moet je India ook wel een beetje ruimte geven om te kunnen manoeuvreren. En dat ziet er niet goed uit in de krant en op televisie, maar ja, ik kan me wel indenken waarom Modi die rol zo vervult. Dat betekent niet dat hij dus pro-Rusland is
per se, maar ja, hij kan in feite niet veel anders. Zijn er dan nog meer redenen dat Poetin dit heeft gedaan? Ja, nou, natuurlijk de militaire reden is, ze zijn niet in staat om Oekraïne militair echt te raken. We hebben dat gezien vorige week, toen dachten ze eindelijk het Patriot systeem geraakt te hebben, bleek het alsnog een neppert te zijn. Ja, dat is zo goed gedaan door Oekraïne. Dat weet Rusland ook. Dus vandaar dat ze ook zoeken van ja, wij moeten wel iets raken. Wij willen een signaal afgeven, maar dat kunnen we amper doen naar dat Oekraïense leger. Want die zijn daar zo op ingespeeld dat het ontzettend moeilijk is om die ergens goed te raken. Het Oekraïense leger heeft heel goed de zaken verspreid. Door schade en schande geleerd, hè? Want er is een keer in Lviv is er een munitiedepot opgeblazen. Daarmee ging alle Engelse hulp in één klap verloren. Ja, dat soort dingen moet je natuurlijk niet hebben. Dus vandaar dat ze nu dat keurig verspreiden, zodat als Rusland wat raakt, er maar een heel klein stukje verloren gaat. En er nooit zoiets is van oké, nu zijn we enorm onthand. En dat heeft de Oekraïne gewoon goed opgepakt. Maar dat maakt dus wel dat Rusland andere doelen moet zoeken om een punt te maken. En ja, die ziekenhuizen was dus een punt maken. Hoe schandelijk dan ook, maar dat is wat Poetin hier heeft gedaan. En het is een zekere machteloosheid van Rusland. We kunnen niet anders. Dan ook de vraag, waarom zetten ze geen tactische kernwapens in? Nou, heel simpel, die hebben maar een paar 100 kilometer aan bereik. Dan moet je ze dus redelijk dicht bij Oekraïne halen, om dus te kunnen schieten. Maar Oekraïne kan tegenwoordig ook in Rusland aanvallen. Niet overal officieel, maar zodra zo'n tactisch kernwapen ergens naartoe gehaald wordt en blijkt van hé, dat gaan ze doen, ja, dan zal Oekraïne snel toestemming krijgen om die zo snel mogelijk te raken. En waarom ploft zo'n ding dan? Ja, in Rusland. Dus vandaar dat ik niet denk dat Rusland kernwapens gaat inzetten. Het is veel te gevaarlijk om dat te doen. En dat zou Rusland veel sterker schaden, letterlijk schaden, als dat het Oekraïne gaat schaden. Daarnaast is het zo dat Rusland dan de kans loopt dat ze India, China en andere landen de steun daarvoor gaat kwijtraken. Dus ik zie niet in waar Rusland kernwapens voor kan gebruiken. Ik zie gewoon dat niet. Dat is dus een escalatiepunt waarvan ik denk van nee, dat heeft geen enkele zin voor deze oorlog. Nou, waarom is Amerika dan vervolgens zo terughoudend om Oekraïne Rusland te laten aanvallen? Nou, ik denk dat Rusland niet te snel verslagen mag worden. En waarom is dat? Nou, als Rusland te snel verslagen zou worden, dan zou China onrustig kunnen worden. En door Oekraïne tegen te houden, door dat te snel te doen, wordt eigenlijk China al een beetje voorbewerkt van hou er rekening mee, China kan wel eens gaan verliezen. Maar niet te snel, want dat zou onrust geven en dan gaat China wel misschien gekke dingen doen. Want het moet niet zo zijn dat Amerika te overheersend naar Rusland gaat zijn. Want dat zou een bedreiging voor China betekenen. Dus daar zit wel een punt in dat een reden kan zijn dat Amerika zegt van joh, Oekraïne, je mag dat soort dingen gewoon niet. Want we moeten ook rekening houden met China. En op het moment dat je gewoon te snel bent, ja, dan komt die hulp van China aan Rusland wel. En dan wordt die situatie heel anders. Dat hebben we gezien in Korea ooit in de jaren 50. Dat als China dan zijn kracht erachter zet, dan wordt zo'n oorlog ineens heel anders. En dat moet je gewoon niet hebben. Dus vandaar dat ik denk dat Amerika het Oekraïne zo moeilijk maakt. En dat is wel hartstikke lullig voor Oekraïne. Maar ja, het is voor de wereldvrede misschien wel een goede zaak dat dat zo gebeurt. Hoe lullig dat ook is voor Oekraïne. Daar wil ik het bij laten. Ik hoop dat ik je een stukje inzicht heb kunnen geven in hoe ik denk over dat het zou kunnen zijn. Dat betekent niet dat het dus zo is, maar zo zie ik het. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. En druk dan ook op het belletje, dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!